De winst bij DE Masterblenders, het Jeddere Douwe Egberts, is in het alroende boekje maar 150 miljoen aanname. Daarmee is de winst meer dan door de hel te gaan. Dat de winst zo wat leger worden is, luidt onder de hegere koffie- en theeprijzen en onder de afsplitsing van bedrijf Sarah Lee. Drukkerij Banda van het Jereveen is oernomen door de Telinga Mediagroep. Door de crisis koerde de 130 jaar oude drukkerij net meer zelfstandig verder. De 15 werknemers gingen voor eerst mee naar Telinga, maar dat ze uiteindelijk haar een baan houden kunnen is nog de vraag. De inbraak in huis, waarbij Snij de 88-jarige bewenster verstoor, komt Joen in het landelijke televisieprogramma Opsporing Verzocht. De vrouw verstoor Snij de morgen vlak na de inbraak onder een hartstilstand. De inbreker kwam binnen door een kaai uit het thuiszorgkluisje bij de door te halen. Er binnen dit hier zo'n jonge kraanvogels binnen op het Vochtelerveen. Van de zo'n binnen 4 verstoren en 3 uitvlaaien. Nevens de vogelbescherming is dat een prima resultaat. Van elk nest is 1 jong grutbracht en dat is gebruikelijk bij deze van Nederland zeldzame vogel. Joen en vannacht kans op diezgens. Het wordt vannacht een graad als 12. Morgen volop simmer met 23 of 24 graden en een soort zinnen.